Met zijn geheel eigen stijl raakte hij de jury diep in het hart. Maar een man mag niet huilen, ook al heeft hij verdriet. Een man mag niet huilen, als een ander het ziet. Kijk even wat die zaal doet, wat die zaal doet. Hij moet alles vergeten en zich nooit laten gaan. Doei! Heel gevaarlijk om te zeggen, maar je zou een winnaar kunnen zijn. Onze laatste kandidaat van deze avond, Rein Mecha. Het gaat je goed, ik zal je missen. Dat is het laatste wat je zei. Lieve leed. Deelden we samen. Is dat nu allemaal voorbij? Ik ben zo eenzaam zonder jou. Die handjes, hè? Hoeveel ik van je hou. Waarom moest ik zo ver komen? Wat is over van die dromen? Hebben wij nu niet meer met elkaar? Voor praten hadden wij geen tijd. Is het te laat? Ben ik je kwijt? Kijk je niet uit? Waarom is dit nu voorbij? Is dit voorbij? Rein Mecha, dames en heren. Heerlijk, heerlijk, hè? Rein. Of je hebt de hele zaal omgekocht. Ja. Ja. Ik weet het niet. Het was een waardige afsluiten van deze gezellige avond volgens mij. Want je zat er lekker in. Wat vond je ervan? Nou, ik zou zeggen, zat hij er maar eens lekker in. Ik moet je zeggen dat Rein is echt weer een voorbeeld van hoe een echte nieuwe volkszanger eruit zou moeten zien. Dan heb ik het alleen nog maar over eruit zien. Je hebt een klein beetje een buikje, wat die dames natuurlijk heerlijk vinden. Dan heb je zo'n mooi roze overhemdje met zo'n stropdas, die heb je speciaal gekruist. Zo van, je mag ergens inkijken, maar niet te ver. Dan ga je nog de tour bouwen met je zigeunerbloed. Dan ga je een beetje met je handen spelen en dan ga je die vrouwen lokken. Want slapen doe ik natuurlijk s'nachts, nog met één oog dicht. Ik heb de laatste keer met de auditieronde wel voor je gedrukt. Maar helaas, je bent naar ons fantastische team aan de overkant gegaan. En het is ze gegund, want je bent geweldig. Dank je wel. Hartstikke fijn. Twee. Ja, Rein. Een volkszanger is iemand die je eigenlijk altijd bijblijft. Dus die is uniek in zijn soort. En na jouw eerste auditie ben ik jou eigenlijk nooit vergeten. Want jij bent zo'n persoonlijkheid. En jij hebt zo'n indruk op mij gemaakt. De hoge noten die pakte jij zo goed en zo lekker. En ik heb gewoon kippenvel gehad. En ja, ik ben echt onwijs blij en onwijs trots dat jij bij ons in het team zit. Dankjewel. Fantastisch, dankjewel. Super. En jij, Mecha. Dankjewel, jongen. Succes in de bar met de cijfers. Met alle ervaring wat ik heb, je bent toch altijd zenuwachtig op het podium. Het is niet te geloven. Ja, ik ben gewoon heel blij. Heel blij. En een mooie jury gehad. En de zaal mooi mee. Dus ja, wat kun je meer wensen? Eigenlijk niks. Nou, misschien zou je nog kunnen wensen dat je zo'n fantastisch cijfer hebt dat je automatisch doorgaat naar volgende week. Dat zal natuurlijk prachtig wezen. Als een mens iets mag wensen. Dat zal ik, dat is natuurlijk prachtig, zal prachtig wezen. Zullen we kijken? Ja. We gaan kijken. Als jij hoger scoort dan een 7, ben jij automatisch door naar volgende week. Hoger dan een 7 heb je nodig. En die heb je! Fantastisch, ja. Yes.
vrij. Nou, fantastisch. Kijken we naar het scorebord, want volgens mij... Bingo, gedeelde eerste plaats, man. Nou, fantastisch. Ja? Ik ben heel erg blij mee. Dankjewel. Supergoed. Gaan jullie achter mij een feestje bouwen? Want... Nou, hoe voelt dat? Nou, fantastisch. Echt fantastisch. Ik heb best wel ervaring, maar dan toch nog zo zenuwachtig moeten zijn. En dat komt eigenlijk een beetje, omdat ik last van mijn stembanden heb. En dat heb ik al een paar weken. En ik heb een zware virus gehad. En die gaat gelukkig naar over. Dus het mag wel geen excuus zijn, maar toch neem je het wel mee in je hoofd. Ik kan nou niet mooi zingen, ik ga een beetje pesten, weet je wat ik bedoel? En dat is jammer. Dus ik hoop dat het, en nou dat ik weet dat ik door ben dan, hè, dat de stembanden wat beter gaan worden, dat ik dan wat mooier kan zingen. Want volgende keer? Dan hoop ik dat het iets beter gaat, want ik sta nou te veel te pesten met mijn stem. Dat is jammer. Maar alles bij elkaar ben ik toch super gelukkig en blij. Zeg, ondanks dat sta je ja, er gewoon nog ja, hier. Daarom. En Gerard noemde het ook al even, dat handje van jou wat je doet. Ja, dat doe ik eigenlijk met alles. Het zit gewoon in me. Ik wil de muziek voelen. Ik kan niet zomaar een liedje wegzingen. Ik beleef het gewoon. Weet je wat ik bedoel? Dat heb ik al mijn hele leven lang. Dat komt gewoon vanzelf? Ja, het gaat gewoon spontaan. Ja. Gewoon spontaan is dat. Ja. Dat is zoiets kan je niet doen, weet je wel. Dat kan je niet gemaakt maken. Dat zit in je lijf gewoon. Kijk, als ik praat, dan zie ik mij. Weet je, het is gewoon zo. Ja, het past bij jou en dat maakt denk ik ook wel iemand, en dat werd je ook gezegd, iemand die je bijblijft. Wat vind je daarvan? Nou, een prachtig compliment natuurlijk, dat je dat, als ze dat zeggen natuurlijk. Hè. Het is beter als ze zeggen, nou, wie was die vent ook alweer? Dus dat is wel beter natuurlijk. Dus ja, gewoon alles bij elkaar ben ik gewoon heel blij, ondanks mijn stem niet 100% was, maar toch heel blij.